Tegenpolen met elkaar verbinden, dat klinkt heel mooi, maar hoe doe je dat nu concreet? Welke mogelijkheden zijn er buiten hetgene wat er helemaal voor de hand ligt, namelijk het opzoeken van de extreme of het sluiten van een soort compromis? Als je van naderbij bekijkt, zijn er verschillende manieren, andere manieren, waardoor je tegenpolen met elkaar kunt verbinden. Het polariteitenwiel is een handig middel om de hele waaier van deze mogelijkheden in kaart te brengen. Daarin kun je verschillende niveaus onderscheiden, verschillende niveaus van integratie. Integratie wil zeggen van hoe dat je die polen in elkaar vlecht dan wel uit elkaar haalt. Er zijn 7 niveaus in het polariteitenwiel, 7 niveaus om met polariteiten om te gaan. Neem bijvoorbeeld de polariteit tussen enerzijds hard en doelgericht werken en anderzijds spelen, experimenteren en een beetje lanterfanten. Niveau 1 is het niveau van het zuivere of-of denken. Of het een of het ander. Kiezen we bijvoorbeeld voor een leven dat draait om doelgericht en hard werken of voor een leven waar spelen en experimenteren centraal staat. Maar dit niveau kun je nooit lang volhouden, want het is heel moeilijk om je evenwicht te bewaren als je op één been staat. Vandaar ga je al snel van niveau 1 naar niveau 2. Niveau 2 is het niveau van de uitlaatkleppen. Je laat de tegenpool in heel beperkte mate toe, een beetje als een soort ventiel om de opgebouwde spanning af te leiden. Bijvoorbeeld, af en toe geef je een beetje ruimte om te spelen om daarna weer des te harder te kunnen werken. Het is duidelijk dat één pool slechts dominant is en dat de andere maar een hulpfunctie heeft. Gewoon om die dominante pool te bevestigen en te bestendigen. Niveau 3 is het niveau van de silo's. Op niveau 3 zijn beide polen op een meer evenwaardige manier aanwezig, maar ze zijn strikt gescheiden in aparte silo's en helemaal niet met elkaar verbonden. Bijvoorbeeld in de professionele sfeer ben je alleen maar bezig met doelgericht en planmatig werk, maar op vakantie dan draait alles ineens op het spontaan meegaan in de flow en dan heb je juist een hekel aan alles wat maar een beetje naar planning ruikt. Vaak gebeurt het ook gewoon ter compensatie. Omdat beide werelden strikt gescheiden zijn, is het ook heel moeilijk om een beetje van de ene levenssfeer over te brengen in de andere. Terwijl dat in heel veel gevallen best een goede zaak zou kunnen zijn. Niveau 4 gaat nog een stap verder. Dat is het niveau van het situationeel schakelen. Het is nu de concrete situatie die bepaalt of je de ene ofwel de andere pool inzet. Bijvoorbeeld, soms moet je keihard werken om iets klaar te krijgen, maar een paar dagen later kun je zonder probleem het wat rustiger aandoen en heb je best tijd om te wat te rommelen en te experimenteren. Bij alle vorige niveaus kwamen de tegenpolen nooit echt tegelijkertijd aan bod. Ze waren steeds gescheiden, oftewel in tijd, oftewel in ruimte. Vanaf niveau 5 schuiven ze wel helemaal in elkaar. Niveau 5 is het niveau van de balans. Je zorgt dat de scherpe hoeken van de extremen er een beetje worden afgeveild. Bijvoorbeeld, je gaat wat speelser en relaxter om met je werk en een beetje minder hard doorjakkeren, zodat je toch wat ruimte hebt om te experimenteren. Niet te veel, niet te weinig en zo ontstaat er een beetje een werkbare tussenvorm. Nou, dit is ook het niveau wat we kennen als het niveau van het compromis. Op niveau 6 wordt het pas echt interessant, want dat is het niveau van de creatieve combinaties. Op het vorige niveau werden de beide polen nog iets afgezwakt om tot een beetje een werkbare tussenoplossing te komen. Maar op niveau 6 zijn ze in hun zuivere vorm aanwezig. En ze zijn bovendien met elkaar verbonden. Nou, hier past het bekende voorbeeld van dat bedrijf dat zijn medewerkers voor 5 dagen betaalt, maar hen slechts voor 4 dagen inzet om te werken op projecten van het bedrijf zelf. Nou, voor die ene dag die er overblijft, hebben de medewerkers de vrijheid om aan hun eigen projecten te werken. Dit leidt juist tot een creatieve spanning en uit die creatieve confrontatie ontstaan er juist nieuwe ideeën en initiatieven. Zo kunnen beide polen elkaar stimuleren. Niveau 7 tenslotte is het niveau van synthese. Waar bij het vorige niveau de beide polen nog afzonderlijk te onderscheiden waren, gaan ze op niveau 7 op in een groter geheel. Zo ontstaat er iets nieuws, een hele nieuwe kwaliteit die meer is dan de som van de delen. Een prachtig voorbeeld is de toestand van flow, die topsporters soms ervaren. Je gaat zo op in het moeiteloze spel dat je als het ware als een soort bijvangst ook nog een buitengewone prestatie neerzet. Om het concreet te maken,
Stel dat je gezond en lekker eten wilt combineren. Dan is een niveau 2 oplossing dat je af en toe een appel eet, of juist een zak chips, als compensatie van de rest van je eenzijdige dieet. De balans op niveau 5 kan er dan in bestaan dat je iets inlevert op smaak om weer wat te winnen op gezondheid. Het smaakt misschien naar bordkarton, maar het is wel gezond. Op niveau 6 kijk je of je ook heerlijk weg te happen fastfood kunt maken met supergezonde ingrediënten. En op niveau 7 heb je die verrukkelijke zeewiersalade met notenpesto die zowel overheerlijk als supergezond is. Het bijzondere aan het polariteitenwiel is dat alle niveaus, alle 7 niveaus, fundamenteel gelijkwaardig zijn. Daarom is het ook een wiel en geen trapje op, met hoe hoger het niveau, hoe beter de oplossing. Er is eigenlijk geen voorkeurspositie. Wat je kiest hangt puur van de situatie af. In die zin kan een eerbaar compromis even goed zijn dan een prachtige synthese. Zelfs voor het of-of denken is er plek in dit model. Want in crisissituaties kan het uitermate nuttig zijn om op een gewone zwart- en witte manier knopen door te hakken. Dit alles vereist dat je een andere bril opzet om naar de wereld te kijken. Kijken naar het maken van creatieve combinaties in plaats van gewoon vast te zitten in een aantal principiële keuzes. En zo is deze buitenwereld niks anders dan een weerspiegeling van onze binnenwereld. Het komt er eigenlijk op neer om te aanvaarden dat wij, net als deze hele diverse omgeving, bij een vat vol tegenstellingen zijn. En dat dat eigenlijk helemaal prima is.